je deze brief? Mijn allerlaatste brief. Want lieveling, mijn leven is geen rode cent meer waard. Je zei het is voorbij, maakt het uit met mij. Terwijl je wist, jij was voor mij het liefste op de aard. Waarom kwam jij toch in mijn leven? Waarom ben jij niet weggebleven? Waarom sprak jij me toen toch aan? Oh, wat heb jij me aangedaan? Waarom sprak jij me toen toch aan? Oh, wat heb jij me aangedaan? Ik blijf bij mijn besluit, want voor mij is nu toch alles uit. Je speelde met mijn liefde, met mijn hart en met mijn trouw. En als je morgen hoort dat ik mezelf heb vermoord, weet dan dat dit mijn laatste wanhopige bewijs was van mijn liefde voor jou. Waarom kwam jij toch in mijn leven? Waarom ben jij niet weggebleven? Waarom sprak jij me toen toch aan? Oh, wat heb jij me aangedaan? Waarom sprak jij me toen toch aan? Oh, wat heb jij me aangedaan? Oh, wat heb jij